Ik ben de laatste dingetjes om het uitwasken. En ja, mijn listje is dus wel aardig aan het afvinken. En wat we natuurlijk meenemen om net te vieren is de vlogspullen. Oké. Nou. Oh jongens, dit is echt net mijn ding inpakken. Vakantievieren is heel leuk, maar de reis erheen. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, de bandjes sliepen dus lekker bij opa en Beppe. Die hebben we de juiste onderbracht. De gondelvaart ging net terug, maar we hadden een hele leuke jongen hoor juster. En nou, zaken hebben we na de tijd nog weer even naar Burgenbracht. Die sliepen daar en ja, dat is altijd wel even zo'n uitje naar je opa en Beppe of naar pa en Beppe en daaruit van hoe is in de vakantie. En dat jouwt me even de tijd om al je vakantiespul te zieken. Even zonder de benen om je heen, dus dat is wel lekker. Ik ga hier een list print. Vind ik altijd wel handig. Daar kan ik op afvinken wat ik al je haar en eventueel dingen erbij zetten. Ik ga zelf nog een listje met spul wat ik nog even een keertje maast. Nou, het meeste had ik wel aardig bilkens zacht. Maar ik dacht, ik neem je nog even mee in een paar dingen die ik zelf wel heel belangrijk vind om mij. Wat ik zelf echt altijd vind is, als de band hun vermijdt, dan vermijdt ze de ouders hun ek. Dus, nou, zat je een witte, we gaan naar Kroatië. Dat is best een lange rit. Gries me gewoon een beetje om. Maar ja, we gaan het toch gewoon bezieken. Ik bedoel, we hebben al gepraat, we gaan op jontiet in de nacht 6 maar rijden. Dus we hopen dat de band hun, nou, toch echt wel in een aantal uurtjes deljouwen. En mocht dat onverhoopt toch net zo gaan, dan zie je wel onderwijs ergens een hoteltje op en dan beziek je het daar. Maar voor onderwijs wil ik dus wel heel graag dat de band haar vermijdt. Dus ik ga het volgende. Ik ga voor Zaken en Ildau ga ik een soort autotaffeltje hellen. Zo. En die kunnen ze dan op schutten gaan. Zo. Ik kan nog deze keer direct nog gewoon. Ik heb de tablet erin. Maar nou ja, dat ze hier lekker op kleuren kunnen, speeltjes doen kunnen, dat hun flessen drinken en wat lekkers erop stinken. Ja, vind ik toch wel heel praktisch. Dus die gaat sowieso mij. Ik ga nog een orden van zaken, dus die gaat ook wel mij. Maar ja, we hebben ook 2 bandjes, dus 2 van die dingen lijken me gewoon heel praktisch. Er zitten nog mooie vakjes in, daar kan nog wat padleertjes of wat soort dingetjes in. Ideaal en vind ik toch echt wel onmisbaar voor zo'n lange autorit, zeg maar. En ik ga wij voor Zaken natuurlijk zijn tablet maken, heel belangrijk. Maar ik heb een televisiescherm van Ildau, dat hij daarop dvd'tjes in kennen. Ik kan nog wat naar je dvd'tjes hellen. Ze is helemaal gek op Paw Patrol en natuurlijk Juf Roos. Dus die gaan zeker mij. Paw Patrol vindt Zaken ook nog wel heel leuk, dus ik ken die mooi meisje in. Dus die gaan mij. Ik ga nog wel wat oude dvd'tjes van Zaken nog. Dus die vindt Ilda denk ik wel leuk van het Zandkasteel en Buurman en Buurman. Dus die neem ik ook nog even mee. Ja, Ilda had eigenlijk nooit een televisietje gewoon in de auto. Hij hing het er altijd wel, maar nooit on. Maar dat is wel mooi, dus dat nou nog een beetje nij. Dus dat is wel handig. Wat ik verder nog heel lekker vind is gewoon lekker vliestekken mee. Ik neem een van mezelf mee en een van Zaken. Ik is toch even de voeten smieten, viel toch wel lekker s'nachts. En Ilda kreeg haar eigen tekkentjes mee. Dus die smiet ik over bij haar dat ze in slaap valt. En natuurlijk, ik vind het belangrijkste. Want die band vindt het natuurlijk heel leuk om televisie te zien in de auto. Maar daar was zelf net heel erg gelukkig van dat geluid. Dus ik ga voorbij een koptelefoontje mee. Dan kunnen ze hun lekker vernieuwen. En wat ik dan nog verder heel belangrijk vind is, ik ga wat botters door dingetjes. Wat fidget toys dingetjes, knutselspul, stickers, kleuren. En een magneetboot. En ik steek dus mijn pen op kleuren, maar gewoon, ja, dat zijn dan even vernieuwingen, zeg maar. Ik ga echt nog een auto bingo besteld, dus ik hoop dat die op die binnen is, maar dan kist afvinken als het iets in de auto is. Dat lijkt me wel heel leuk om mijn zaken te doen. Dus beide een bingo kaart en als dan, ja, ik weet net precies wat erin staat, maar als dan bijvoorbeeld, ik zeg maar wettersjes of een breger, dan kist dat afvinken en dan has een soort van bingo. Dus die heb ik echt nog besteld, ik hoop dat die nog binnenkomt. En voor de rest, ik hier nog een hele goede tip. Die zei van, hey, ja, ik kocht altijd weer een lange rit hier in de auto. Maar ben dan hier ik voor onder zoveel tijd, dan mochten ze een cadeautje uitpakken. Gewoon iets lieds, hoe net grut. Dus ik ga hier een tas. Maar al je, ja, hier is de S van Zaken. Maar je lietse dingetjes erin. En dan heb ik echt van die
1, 2 euro cadeautjes. En sommigen nog goedkoper. Maar gewoon dat ze even weer wat nice hebben te vernieuwen. Ik vond dat wel een hele goede tip. Dus ik ben heel benieuwd dat dat werkt. We zullen het zien. Voor de rest had ik natuurlijk een balmaai. Voor zaken, onderwijs kunnen we altijd even, dat ga je echt zien nog, dat even onderwijs, even een stapje, even een baltje, traapje, even de energie eruit. Dus dat vind ik wel heel belangrijk voor zaken. Dus die gaat sowieso mij. En wat ik dan op vakantie heel belangrijk vind, is natuurlijk de zonnebrand en de aftersun. Ik ben wel echt van het smarren. Maar sowieso voor het direktste de bandjes even smarren. Als ze de pyjama door een beetje dag in hun ondergoed, voort even goed insmarren, vind ik wel heel belangrijk. Wat ik echt heel praktisch vind, ben die poncho's voor die band. Ze zwom haar dan even zo'n poncho aan. Eerder had ik een poncho, maar ik neem ook nog haar badjasje mee. Lekker warm en dan is ze voort even een beetje, de eerste kjelt er een beetje aus, zeg maar. Nou, voor de rest ga ik nog de vignettes regelen, van maar terug 12 landen heen, dus dan moet het verregelen worden, dus die had ik. Muziek, ik vind muziek altijd heel mooi. In de auto hebben we natuurlijk wel muziek, maar ik wil daar op een camping ik wil muziek gaan. CD'tjes heb ik meegenomen. En vanzelf boeken, om te lezen. Ik zal eigenlijk nog even een paar boeken van zaken uitzoeken, maar dan moet er eigenlijk zelf even zien welke er mij gaan wil. En nog even een leuke van Eildau. Dus dan even een boekje mee om in het chill toch even te lezen. Nou, ik ben met de toiletspultjes dwaande. Wil ik nog een beetje omwisselen en een toilettas voor elke persoon in je, maar dat iedereen zijn eigen spul had. Nou, ik ben de laatste dingetjes om het uitwasje en ja, mijn listje is dus al aardig aan het afvinken. En wat we natuurlijk meenemen om net te vieren is de vlogspullen. Ik had de onderwatercamera ding echt mee, extra cameraatjes, chitslag tattoos, je weet het maar nooit. En ik had een heel handig tasje, daar past de camera mooi in. Dat ik net heel tijd dat ding in de hand hoef te houden, maar dat hij lekker in de tas kan. Die kan mooi dwars door. Zaken vond ik leuk, dus ik kan die ook mooi dragen. Dan hebben we mooi 2 in 1. Nou ja, zo wat. Dus ik ben goed op dreef. Ik piel nog mooi even terug en nou, op een Nijmegen weer pas de band bracht, dus dat is wel ideaal. Oh ja, ik ben van de morgen nog bij Ilse geweest. Die had mijn wenkbrauwen nog even dienen, dus het is misschien nog wel wat reed, maar dat helemaal niks. Ik denk er weer creërs voor op vakantie. Zaken met mijn mannen nog even naar de kapper. Is die ook weer fris en fruitig? Ik dat jou kijk nog naar de kapper voor. Nou, dan heb er al je fris voor. Oh, en ik ga trouwens nog nagellak kocht. Ga ik nooit op. Vind ik eigenlijk best wel vervelend zitten, maar het stiert wel heel mooi. Maar ik denk dat ging wel mooi op vakantie zelf. Dat doe ik nog net van tevoren, maar dat ging daar, ook daar ben wel mooi doen. Ik nagellak remover, wat het er dan heel al lijkt, want dat vind ik vet irritant. Ja, ik zal nog even wat was eruit halen en ophingen en wat opvouwen. En verder mijn to-do-listje. Nou ja, ik ben wel benieuwd. Wat vind je hem echt onmisbaar om mij in een lange rit in de auto op vakantie met ben? Ik ben heel benieuwd. Zet het even hieronder. Via net te abonneren en te liken. Nou, de meeste toilettassen inpakt. Ik zal die van Eildau nog even aan. Ik denk dat ik gewoon al haar speeltjes maar neem dan. Check. Want omdat ik zo goed kiezen kan. Wat? En ik denk de pas hier denk ik wel in. Dus ik denk dat ik dat maar dwang in. Zinnenbriltjes. Voor jullie. Wat ga je van Famke volle meer spul trouwens als van de jonkjes. Echt met leeuwen. Sieraden. Ja, dat past hier al weer makkelijk in. Dus ik denk dat ik dat mooi mijn doen. Die kamke broek ik altijd. Dat hier gewoon alleen maar. Al je kleurtjes. En het weegt echt niks. Dus dit draag ik wel. Zo. Maar misschien. Dit weer is mijn toilettasje, maar Jelke vond hem eigenlijk wat te benachtig. Dus ik denk dat we het hier over Eildau. Dan heb ik voor mezelf wat een vrouwenachtiger hebben. Wat is er nou van jullie? Maar we zeggen zien. Gaat ze flats. En ik ga hier nu eens toekomstige naar je sleepkamer had ik helemaal alles deel zetten. Een beetje. Ik heb best wel moeite om zeg maar, keuzes te maken. Dus ik ga er eerst alles uitstellen wat ik denk dat ik mij ga wil. En dan aansnak het echt in de tassen door. Ik weet precies, iedereen mij hier een grote big shopper. Dat mij dan vol. En wat ik dan oor had, dat gaat dan gewoon weer op stapel naar boven of naar de kledingkast daar. Dat laat ik je wel even zien. Dus ik ga echt een hele uitstalling. Maar dan had ik het een beetje het oorzicht. Dat is eigenlijk een tip van mijn zus. Die had wel een beetje hetzelfde als mij.
Maar die stalt het dan ook altijd mooi uit op haar uit van hoezenskamer. En dan, ze zei, dan kiest echt zien van wat ga ik al leren en wat is eigenlijk nou echt overbodig. Dus nou, ik zou nog wel van zeggen, de lightje net. Daar stiert het helemaal onder hassen vol. Maar dan heb ik een beetje het oorzicht van wat ga ik al leren en wat maakt nou echt mij haar en wat hoeft net. Nou, er is toilettassen in, dus sowieso maar. Dus die neem ik mij daarheen. Daar gaan we. Nou, en het eerste bed gaat voor uurs en voor zaken. Ik had dus nog wel een vleestekentje mee. En het bed gaat van Ilda met mij. Dat zie ik zo even uitwasje. Die is nou toch bij opa en Beppe. Dus ik ging dat mooi even uitwasje. Oké. Nou, check dit. Ja, ik weet het jongens. Ik ben er echt super slecht in. Ik hier zo'n van Jelke, van Tiffany, van Sarke, van Ilda. Nou, ik denk dat Ilda ongeveer wel een heel uur naar je klingen nog naar kennis. Daar moet ik sowieso nog even niet skipperen. Van Jelke en mij ben ik wel aardig tevreden en Sarke eigenlijk echt wel. Maar alleen nog denk ik even ja, Ilda kan wel de helft minder mij. Ik zie gewoon wat past en wat net past, dat let ik eruit. Boates gaat dan lekkers voor onderwijs. Nou, dit ben al nog wat dingetjes, maar ik nog even inpakken. Op zich valt het echt nog wel wat uit. Lijkt het weer meer dat het is. En we hadden een dakkoffer, dus daar kan ik nog heel vol in. Dus dat wil ook hak. Dus dat is wel mooi. Dat zien we natuurlijk naar Gran Canaria op vleervakantie net. Met een paar dingetjes in de wasmachine, het wachtje nog direct en altijd alles echt skinnen. Dus dan ging ik het echt inpakken en zien wat past. Dus zo wat. Oh jongens, dit is echt net mijn ding inpakken. Vakantievieren is heel leuk, maar de reis erheen, poeh. Maar we komen er wel. We komen er wel. Ja. Oké. En door. Vergeet ik haast nog het belangrijkste. Pampers. Wel handig. Ik ken dat natuurlijk altijd wel keertje, maar voor onderwijs met ik gewoon aan doekjes. Dus die mag nog al even mee. Ik krijg een pot mee, want het begint bij Ilda wel een beetje te komen dat ze het onjouwt. Dus dan kunnen we daar mooi een beetje de vrije loop, zeg maar. Misschien zonder pampertjes erin zitten. Ik ben heel benieuwd hoe snel ze het oppikt. Ik wil het ook net pushen, daar hoor ik totaal niet van. Daar heb ik geen geduld voor. Maar ja, gewoon zien hoe het gaat. Ik bedoel, dat er een keer is een plasje of een keer een ongelukje gebeurt, hindert niks. Dus het kan mooi op vakantie. Ja, ik ga dus alles wat inpakt. Ik ben wel benieuwd hoe... Houd je met binnenban, zeg maar. Wat doe je hem als je op vakantie gaat? Hoe maak je hem keuzes? Want ik ben er echt super slecht in. Ik ben altijd bang, ik denk verkeerd. En ja, ik zeg altijd als de pimpas met mij haast, dan komt ze een heel eind. Maar ja, ik wil altijd gewoon mijn eigen dingetjes. En ja, ik ben altijd bang dat ik wat verkeerd zeg maar. Dus ik ben wel heel benieuwd, hoe doe je hem dat nou? Hoe maakt je hem nou echt het je zelf makkelijk als je hem op vakantie gaat? Of gaan we er extra volle moeite mee? Ik ben echt heel nieuwsgierig. Nou jongens, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. En een nieuwe chitvlog. Doei!